Dit is het binnenplak van hele objecten. En ik beziek je altijd van elk ding wat mooiste meidje, maar zeker een beetje een uniek ding. Dus dat het ene net liekt op het oren en mij zeker het gelijk wijzen. Ik doe een nacht toen je had zei dat je werk. Ben ik werkzaam met het bouwen van seers en belsliden en dat soort wijntjes en koetsen en rieten. En daar besteen ik van. Dat is dus iets wat vroeger als leraar ben ik mee begonnen. En toen moest ik kiezen tussen een hobby en het houtbewerking als leraar en ik ga dit kiezen. Dus nooit gespied van hoor. Als ik aan het werk ben, dan kan ik wel eens wat schetsen en dan wilst ik aan het houtkappen ben, dat ik denk van, verdikke, als ik het oors doe, is het nog mooier. En dan verhoort het, wilst ik aan het werk ben. Dus het proces is groeiende. Het is net alleen zo dat het in één keer erop zet wordt en zo wordt het. Nee, aan het eind dan kan het wel eens een beetje anders dan we in aanvang start hebben, maar wel beter. En zelfs dan staat het rietuig daar en dan is het prachtig mooi. En dan zei je van ja, ik zie dat misschien nog een beetje mooier meidje of daar ging een accentje doen, een streepje extra. Dus perfect is het nooit, maar ik beziek je er dichtbij te komen. Dit is eindelijk wel een van de mooiste stukken wat Seersen aangeeft. Dit had alles in hem om het tot een riek object te maken. Ik bouw het van Amerika en Australië en de hele wereld gaat het door. Eén prachtverhaal, ik ben in Duitsland, vertel er even bij. Kom ik via op het spoor van een man, een hele rijke miljonair, een excentriekeling, die zei dat er de meeste chasen van de wereld hier. Hij hier er twee, zei er. Eén, oké, dat mocht er net nemen, maar die oren, dat was een speciaal geval. En bij hege uitzondering, omdat wij bouwer van Seersen mochten we er net aan. Hij liet het dus zien op zijn boerenhoofd. Hij doet het de waren niet op en daar weer het supreme moment. Er staat een Seers en wat vind je ervan, zei er. Ik zei ja, ik ken er al niks van zeggen. Wat nou dan, zei er. Ik zei, wil ik gaan bouwen. Wij zijn in Duitsland en ik had het nooit verwachten. Maar de Seers die hij zien liet, dat is een topstuk, wie een Seers die wij bouwt hier. Goeie. Goedemiddag. Waar ben je aan man? Hé, wat is schön, ik zeg je maar in, ik zit op een skurp, nou maar kom maar eens even die kant uit. Aha. Ik ben gepensioneerd. Aha. En dan, ja, dan moet je daar een beetje om, hè. Ja, ja. Dat ik krijg mijn hondje verbracht naar de veearts. Oh. Maar die wordt helemaal knipt. Aha. En dat mis ik nou, hè. Want Ja? zo de wenning in me afbranden, dat hondje is alles. Die is dus mooi even naar de kapper. Ah, het moest me worden, jong. Hij heeft gewoon zijn eigen hier al het lichaam bij de fretten, hè. Oh. Ja, dan is het mijn teken, hè. Ja, dat lijkt me net niet zo. Nee. Dus ik heb zelf een sessie eruit geweest. Ik heb nog een operatie aan en ja, die zoon is zo als een sloeken in die altijd naar de veearts, maar dat is nooit voorkomen. Dus hij moest het wel weer doen. Ja, ja. Dat. Dus je bent krijgen wat waarom met een wat rare operatie of zo? Nou, ik kom in de urine niet meer ophalen. Oh. En nou, ik hier haast nou, om het die twee draaibroeken hier kwijt. Oh. En nou, dan ben ik toen een dag gekomen, die heb ik troost gestuurd en bleek dat ik prostaatverkrutting niet. Vandaar dat ze me opereerd hebben. Juist. Maar ik voel me nou wel fit, dus Oké. En alles ziet er wel weer knap voor? alles ziet er weer naar voor. Hij wil wel luisteren. Tenminste, als begrijpt wat ik bedoel. Ja, ja, ja. Maar ja, dan ben ik er echt niet zo bij en dan begin ze, ja, nee.